Ik ben Wim Kenty. Ja, ik ben een eenmansactie begonnen tegen de kerncentrales Doel en Tihange. En waarom bent u daaraan begonnen? Nou, dat komt zo. Na een artikel 3 weken geleden in een BN De Stem, waarin stond op de voorpagina: Doel lijkt op een tikkende tijdbom. Toen ben ik ontzettend boos geworden. En ik besloot onmiddellijk tot een eenmansactie om de kerncentrales van Doel en Tihange direct te laten sluiten. Via mijn Facebook-account en internet en advertenties en aanschrijven van 2 politieke partijen en ook wat flyers die ik heb opgehangen, vroeg ik aan ieder die met mij eens was, mij een briefkaartje te sturen met de volgende tekst: stop de kerncentrales Doel en Tihange nu. Geen tweede Tsjernobyl in mijn achtertuin. En u mag dat kaartje dus sturen met uw handtekening uiteraard en uw adres aan W. Kenty, ingenieur van Diggenstraat, 4561 Marie Lodewijk in Hulst. Maar u mag het ook via e-mail doen. En dat is dan w.c.kenty@zeelandnet.nl, maar wel met uw digitale handtekening erbij. Maar waarom ben ik nou zo boos geworden? Wel, nu een beetje iedereen weet dat in de afgelopen jaren de kerncentrales Doel en Tihange door allerlei negatieve incidenten in het nieuws zijn gekomen. Haarschutjes en reactorvaten. Een generator die door vermoedelijke sabotage schade heeft opgelopen. En nog vele andere incidenten. De 40 jaar oude kerncentrales zijn al lang afgeschreven. Maar tot grote verrassing van velen blijven deze centrales nu open tot 2025. Dus 10 jaar langer. 2 brieven, geschreven door de directeur van Fank, waarin Jan Bens, dat is de directeur van Fank, dus de Belgische kernwaakhond, zich in ongewone felle bewoordingen uitlaat over de schaamteloze, nonchalante veiligheidscultuur, die een risico op kernsmelting zouden kunnen veroorzaken. Waar de oorzaak waarom ik zo boos werd en tot deze actie besloot. De 2 brieven zijn nu in handen van de VRT. Duidelijk is dat NG Electrabel gewoon helemaal niets hebben gedaan. Helemaal niets hebben geïnvesteerd in veiligheid. Duidelijk mogen zijn dat ik niet alleen verontrust ben. Maar ook de minister van Milieu, mevrouw Schultz, die eerst in een bericht zei van och, er bedreigt echt geen gevaar. Maar kort daarna heeft de minister gevraagd de kerncentrales Doel tijdelijk te stoppen. En zo mogelijk naar een groot onderzoek eventueel weer op te starten. De PvdA en de SP hebben aan de Belgische regering gevraagd de centrales zo snel mogelijk te sluiten. Kernenergie is duur. België betaalt per kilowatt ten opzichte van vele andere landen een enorme hoge prijs. Die prijs kan nog vele malen hoger worden als er echt iets gebeurt met de kernreactoren. Het wordt tijd dat de Belgische regering dit gaat inzien. En niet zoals een e-mail van het Fank aan mij geschreven met de inhoud: aan meneer Kenty, het valt allemaal wel reuze mee. De woorden van Jan Bens die zijn uit zijn verband gerukt. Kom op zeg, dat geloof ik toch zelf niet. Overigens, ik ben nooit tegen kernenergie geweest, maar het moet wel voor 1000% veilig zijn. En dat is met al die incidenten in Doel en Tihange de laatste jaren er niet op verbeterd. Uiteraard kan wat mij betreft ook Borselen gesloten worden. Uit de lange lijst van 1973, vanaf 1973 zijn er nogal wat incidenten geweest. Vooral de noodstroomvoorzieningen in Borselen hebben veel problemen veroorzaakt. Maar ook voor onachtzaamheid na een onderhoud. Natuurlijk weet een ieder dat energieopwekking via kerncentrales nauwelijks CO2 uitstoot. Maar het probleem is dat er geen 100% veilige centrales zijn. Er zijn gewoon te veel problemen met deze centrales. Ik zou zeggen, minister Kamp begint nu alvast om zeer hoge subsidies te geven voor zonnepanelen en zonneboilers. Laten we één ding goed bedenken. Er is geen kerncentrale die voor 100% veilig is.
Kijk op het internet naar alle incidenten met kerncentrales. Zie Tsjernobyl, Harrisburg, Three Miles Island, Fukushima. Behoorlijk grote rampen waarbij enorme hoeveelheid slachtoffers zijn gevallen. Duitsland heeft dat begrepen en sluit binnenkort al zijn kerncentrales. Ik dank u.